Oh ja, hallo jongens, dit is de squishy video. Ik had ook al een short, maar dus ga ik heel deze doos denk ik helemaal grabbelen. De doos moet straks leeg zijn als ik het allemaal eruit heb gegrabbeld. Oh ja, ik kom er even bij. Ja, dus het komt waarschijnlijk wel een beetje aan dat er veel gebeurt. Dan beginnen we dus met de eerste. Ik doe mijn ogen alvast dicht. Ja, ik denk dus dat deze dus die ene die gele was. Maar ik weet echt helemaal niks. Maar ik ga nou echt grabben. Oké, pak deze. Welke is het, jongens? Oké, goed. Ik doe mijn ogen weer open. En zo te zien was het de avocado. Nou, dan gaan we naar de volgende grabbel. Eerst doe ik mijn ogen dicht. Ik grabbel deze. Welke is het? Doe mijn ogen weer open. En het was dus de brein. Oh, dit is denk ik heel misschien wel mijn favoriete squishy. Hoor dan dat geluid. Nou, dan leg ik die bij de andere. We hebben eigenlijk... Oh, wacht. Ik leg deze al 2 squishies. Dan doe ik mijn ogen weer dicht. En dan gaan we kijken. Ik grabbel deze. En welke is het? Het voelt wel hard. Dus ja, ik denk een needle. Dan doe ik mijn ogen weer open. En het was... Inderdaad, jongens, het was de Nido. Nou, ja, oké, dat was best wel een rare stem. Inderdaad, jongens, het was de Nido. Oké, nou, zijn het er nou al 3. Maar ja, die hele bak zit nog vol. Hij moet wel leeg aan het eind van de video, hè. Ik denk dat je mij ook gewoon de hele tijd ogen dicht, squishy bak ziet. Maar dat heeft natuurlijk niet zo heel veel leuke dingen. Dus ga ik tussentijd ook een challenge bedenken met als ik een squishy heb, oké? Bijvoorbeeld iets, hè, gewoon. Dan doe ik mijn ogen weer dicht, hè. Even, ik pak deze. En welke is het? Ik voel harig. Weet je wat, we laten ook zeggen, je mag niet knijpen, je mag alleen zo voelen. Hij voelt harig, dat wel. Oké, nou. Oké, ik heb mijn ogen weer open gedaan. Oh, het was dus... Oh, deze weer. Oh ja, die hadden we ook in de short, dacht ik. Of niet? Oh nee, laat maar. Oké, nou, ja. Deze is het. Nou, welke... Oh nee, wacht. Met de kleur moeten we iets pakken met de kleur, oké? Hij was groen. Dus ja, moet ik iets groens pakken. Jongens, ja, ik weet niet waarom, maar ik heb maar gewoon even mijn groene dumpeling gepakt. Ja, oké. Geel-groen. Hier is het een beetje groen. Ik vind het tellen. Ja, dan vind ik deze tellen. Heb ik deze maar gewoon even gepakt. Maar ja, dan leg ik die weer terug. Zo, weg. Nou, dan gaan we weer verder. Oké, oh ja, eerst ogen dicht. Grabbelen maar. Ik ga een beetje onderaan doen. Welke is het? Ik denk dat het... Oh, ik weet al welke het is. Het is die ene... Ik denk de blauwe dan, dat ik die heb gegrabbeld. Want die lag heel dichtbij. Die lag eigenlijk die lag dicht bij de pizza. Bij de pizza. Dus ik denk de blauwe van deze. En dan is... Wacht even kijken. Of ja, niet kijken, maar ik bedoel voelen. Het is deze de... Ik denk de... Ik zit te twijfelen of deze nou goud of oranje is. Ja, ik denk dan oranje. En deze is dan goud. Maar we moeten bij deze blijven. Ik heb al langer mijn ogen dicht. En dat is best wel saai.
ogen open. Oh, het was in de... Oh, ik had het dus wel fout. Nou, jammer. Oh, en die twee had ik dus. Ah, ja, oké. Oké. We doen even zonder challenge, want ik heb eigenlijk geen zin in die challenge. Maar ik ga dan alvast grabbelen. Ik heb mijn ogen, beloof ik, ook gewoon dicht. Oké. Ik pak... Ja, eigenlijk weet ik al welke dit is. Dit is die mega worm, die schil. Denk ik dan. Ja, dit moet er wel zijn. Oké. Nou, ik doe mijn ogen weer open en dan is het... Oh, dat wist ik echt niet hoor. Oké, dat wist ik eigenlijk wel, jongens. Ik durf niet tegen jullie te liegen, want dat vind ik niet aardig. Het is deze mega worm. Dan hebben we al 6 squishes. Nou, dan gaan we verder. Doe ik mijn ogen dicht. Ga ik verder grabbelen. Ik denk deze. Ook bij deze weet ik denk ik dat het die... Ook bij deze weet ik gewoon dat het die blauwe... Dat het die groene met die paarse balletjes zijn. Oh ja, sorry, ik had al eerder mijn ogen open. Nou, ogen open. Echt? Was het zo? Was het deze? Dat wist ik echt niet. Ik dacht dat het deze was, jongens. We moeten wel. En dan hebben we al 7 squishies. Ik laat gewoon ook de hele tijd even squishies. Nou, maakt me ook niet uit. Ik laat gewoon de hele tijd even squishies ook even zien. Dan kunnen jullie meetellen. Oké, ik doe mijn ogen weer dicht. En dan ga ik grabbelen weer. Het voelt weer als Nido. Het is knijterhard. Oh ja, sorry, we mochten niet knijpen. Nou. Mijn ogen open. Oh, het was deze blok. Oh, dat had ik niet verwacht. Ja, het is echt hard. Nou, dan hebben we al 8 squishies. Ja, dan ga ik weer mijn ogen dicht doen. En dan ga ik grabbelen. Ik ga deze. Ik heb het in mijn hand, hè. Kijk, ja. Oké, jullie kwamen net iets dichterbij. Poeh, een botersquishy. Is wel leuk. Ah, dit voelt echt zo fijn. Maar die ruiken zo vies, vind ik. 9 squishies. Oké, dan doe ik mijn ogen weer dicht. Kijken. Ik ga gewoon even helemaal naar onderen. Deze. Hier ga ik voor. Ja, jullie komen even een beetje te dichtbij, omdat ik die hele telefoon met mijn ogen dicht moet draaien. Oh, deze vind ik zo fijn. Dat is die aardbei. Dan hebben we al 10 squishies. Hier, tel maar even. Of ja, dat gaat bij jullie waarschijnlijk wel snel. Oké. Oh ja, eerst ogen dicht. Hij voelt. Zal ik deze pakken? Maar ik weet al meteen wel... Nee, ik pak er even gewoon een. Ik pak precies een touwtje. Of ja, een touwtje denk ik een beetje. Het voelt als een touwtje. Dan heb ik deze. Doe ik mijn ogen. Oh, ja, ik ben die squishy op de grond aan het zoeken. Doe ik mijn ogen open. Die was het dus. Ja, jongens, ik weet niet, maar heel misschien ga ik de video eerder stoppen. Want ja, het is wel een beetje, ik weet niet, heel saai voor jullie. Maar zullen dan gewoon, ja. Ja, helaas jongens is deze wel zonder Lizzie.
Het spijt me heel erg. Het was voor 12 uur, mag je nog niet naar mijn beste vriendin Lizzie. Ja, dan vind ik dat wel jammer. Maar dan doe ik mijn ogen denk ik weer dicht. Ik ga voor deze. Dit is dan wel die blauwe, hè? Dit is dan wel die blauwe. Kijk even goed, jongens. Is deze blauw? Dan draai ik weer om. Oh ja, telefoon. 3, 2, 1. Oh, ik had het weer fout. Ik dacht dat dit die blauwe was. Het was de oranje. Nou, dadelijk krijg ik dan sowieso die. We hebben nou 12 toch? Omdat ik eentje per ongeluk niet heb laten zien. 12 squishies. Dan doe ik mijn ogen dicht. En gaan we grabbelen. Ja, nou weet ik welke dit is. Dit is nou de blauwe. Toch jongens? Of hebben we opeens een andere kleur nog? Ja, zie je. Dit was de blauwe. Nee, trouwens. Ik had niet kunnen weten meer, maar dat was ik vergeten. We hadden ook nog een roze, alleen ik weet niet waar die ligt. Deze voelt eigenlijk wel een beetje als deze. Maar hier zit lucht in. Kijk. Oh ja, sorry. Dit zijn de 13 squishies. Dan gaan we weer ogen dicht. Grabbelen maar. Is het nou wel de groen met paars? Oké, 3, 2, 1. Oh, nou had ik het wel goed. De 14 squishies. We gaan trouwens verder tellen, want ik weet niet hoeveel het er zijn. Hoeveel squishies ik heb. Nou, doen we weer de ogen dicht. Even kijken. Dit voelt als die octopus. Wat het ook mag zijn. Is het zo? Is het die octopus? Oké. 3, 2, 1. Oh ja. Vind ik zo fijn voelen. De 15 squishies. Wacht, nee, 16. 15. Pagina. Nee, 16. Ik ga even opnieuw tellen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ja, het waren er toch 15. Dus ik ga grabbelen weer. Oh, ogen dicht. Grabbelen. Jullie willen natuurlijk denk ik wel zien dat ik mijn ogen dicht doe. Want anders denken jullie dat ik ga spieken. Ja, het is met die touwtjes. Dat weet ik. Want ik voel het gewoon. 3, 2, 1. Ja, ik had gelijk. De 16 squishies. Ogen dicht. Grabbelen maar. Sorry, ik had een beetje jeuk. Dit is de worm. Nee, die worm is niet klein. Oké, dan leg ik hem even hier neer. Het is 3, 2, 1. Pizza. Hoe kan ik dit niet weten dat dit niet de pizza is? Pizza wil jullie een knuffel geven. Oké, dan gaan we weer ogen dicht. Oh nee, trouwens. 7, 18 squishies. Hij is nog steeds niet leeg, die bak, hè? Nog steeds niet. Ja, ik heb mijn ogen al dicht, hoor. Is dit... Nee, dit is hem niet. Dit is die niet. Ik dacht dat dat die ene regenboogbal was. Dat dacht ik even. Maar dan voel ik nou dat het niet is. Oké. 3, 2, 1. Hoe dan? Regenboogbal? Die voelt echt anders. Nou, doe ik maar... Oh ja. 19 squishies. Oké, dan doe ik mijn ogen dicht. Grabbelen. Oké, het is deze geworden.
hem even hier neer. 3, 2, 1. Oh, het is de kaas. Oh, sorry, hij is gevallen uit mijn handen. Het is de kaas. De